Hallo, welkom bij deze video van Fred Outdoor. Hopelijk gaat het allemaal goed met jullie. In deze video laat ik jullie mijn IFAK zien, mijn Individual First Aid Kit. Namelijk de Helicontex Modular Individual Med Kit. Nou, onze hobby. Of dat nu bushcraft is, hiking of trekken, whatever the fuck you like. Oftewel, als je de outdoors intrekt, ja, dat komt niet zonder risico's. Een ongeluk zit altijd in een klein hoekje en het is heel naïef om te denken van mij kan niks overkomen. Proper preparation prevents poor performance. Indien je een degelijke IFAK bij je draagt, kun je erger beperken, misschien voorkomen, of kun je zelfs in sommige gevallen je eigen leven ermee redden of dat van een ander. Know-how van eerste hulp verlenen is een must. Je hoeft geen arts te zijn of een medic, maar weet welke spullen je mee moet nemen en hoe je deze moet gebruiken. Nou, weet ook waar deze spullen zich bevinden, zodat je ze snel kan pakken indien nodig. Nou, dit vergt training en de kracht hierin zit hem altijd in de herhaling. Het reizen naar afgelegen gebieden, remote dan wel semi-remote areas. Je kunt je voorstellen, als daar wat gebeurt, dat het heel lastig is om medische hulp te bereiken of naar je toe te laten komen. Nou, des te belangrijker is je medische uitrusting en know-how. De Modular Individual Med Kit van Helicontex bestaat uit 2 delen. Nou, heel officieel is het de bedoeling dat je de IFAK in deze pouch draagt, zodat je hem op deze wijze kan vervoeren. Nou, ik wil een aantal spulletjes meenemen en ik heb ervoor gekozen, omdat het niet allemaal in één past, heb ik ervoor gekozen om er een tweedelige set van te maken. Nou, de pouch is inmiddels mijn trauma/single kit geworden en dan heb ik hier de losse IFAK die ik op deze manier in mijn rugzak kan stoppen. Als eerste de pouch. Hij heeft een reflecterende paramedic kruis erop. Dus hij is goed herkenbaar als zijnde eerste hulp uitrusting. Aan de onderkant zit een webbing met elastiek. Op de achterkant heb je een heupband en backpack straps. De pouch is ook voorzien van het MOLLE bevestigingssysteem. De medical pouch in een mooie opvallende kleur rood. Hij is voorzien van 2 handgrepen. Wederom weer voorzien van de reflecterende paramedic kruis. Hier aan de voorzijde heb je een ice card holder, in case of emergency card, die je hierin kan schuiven. Hier heb je een reflecterende pullstrap die je aan kan trekken. En dan kom je hier een verbandsschaarhouder tegen. Nou, wat je wellicht is opgevallen is dat je hier 2 uitvouwbare panels hebt waar je alvast wat spulletjes in kan doen. Hier heb je weer 2 pullstraps. Als je daar aan trekt, dan open je wederom nog 2 uitvouwbare panels. En de inhoud van je kit ligt mooi overzichtelijk voor de grijp. Nou, aan de binnenzijde van de kit heb je hier nog 2 klittenbandlussen zitten, waar je bijvoorbeeld zo'n rolletje leukoplast aan vast kan maken. Een puur als voorbeeld. Hier zitten nog 2 lussen waar je bijvoorbeeld elastiek of paracord doorheen kan rijgen. Verder is de kit nog voorzien van allerlei mesh pockets waarmee je de kit kan indelen, organiseren. Goed, ik vind het gewoon rete belangrijk dat je voorzien bent van de juiste medische spullen. En helemaal als je gaat reizen naar afgelegen gebied. Nou,
Ik zorg altijd, ik ben altijd zoekende naar een gouden middenweg. Dat ik voldoende spulletjes meebreng voor de gewone huistuin- en keukenongelukjes. Want dat is waar je 9 van de 10 keer mee te maken krijgt. Een pijntje, hoofdpijn, een blaar, noem maar op. Nou, dat je in ieder geval wat paracetamol bij je draagt, weet ik veel. Pleisters, dat soort spulletjes. Maar ik vind het ook belangrijk dat ik spullen meebreng voor de ernstige gevallen. Denk aan trauma. Daarom heb ik mijn kit opgedeeld in 2 delen. Namelijk mijn trauma single rescue kit en mijn IFAK. Zodat ik deze gecombineerd of los van elkaar kan gebruiken indien nodig. Allereerst mijn trauma single rescue kit. Allereerst tourniquets. Waarom 2? 1 is geen en 2 is 1. Mocht het ene vallen en de bloeding staat niet, bijvoorbeeld in bovenbeen kan dat het geval zijn. Dat is gewoon heel lastig. Dan kun je eventueel voor nood een tweede plaatsen. Stiftje zodat je de datum-tijdgroep wanneer je de cat hebt aangelegd kan opschrijven. Maar ook andere gegevens die je nodig hebt. Nou, misschien vind je het overkill, maar ik niet. Ik heb hier een chest seal, dat is voor penetrerend borstletsel. Hier heb je de emergency bandage, een snel drukverband, makkelijk aan te leggen. En een drukverband, de naam zegt het al, om druk uit te oefenen. Hier heb je de HNA, de compressed gauze, om diepe wonden op te vullen en eventueel na 5 minuten druk houden die emergency bandage eroverheen kan aanleggen. Een drukverband. Hier heb ik 2 reddingsdeken, een aludeken. Maak van een koud poppetje een goud poppetje, zodat je diegene kan beschermen tegen de omgevingsfactoren en niet verder laat afkoelen dan nodig. Nou, hier kom ik op een stukje signaling. Vaak wordt het vergeten, maar indien je redding benodigd hebt, dat je ook de aandacht kan trekken om die heli naar je toe te loodsen. Of dat men weet waar je je bevindt. Niet geheel onbelangrijk, wordt vaak vergeten. Als aanvulling, deze draag ik ergens anders in mijn uitrusting. Maar dat is een lamp en in deze een hoofdlamp. Een hoofdlamp kun je opzetten zodat je handen vrij zijn. En zodat je ook 's nachts dingen kan doen. De medical pouch, oftewel de IFAK. Niet specifiek in de juiste volgorde, maar de inhoud van mijn IFAK. Potje vaseline, schuurplekken, etc. ORS, rehydration salts, uitdroging tegen te gaan. Een fatsoenlijke verbandsschaar. Je kan ervoor kiezen om die kleintjes mee te nemen, maar dit is een robuuste verbandsschaar die je ook kan gebruiken
voor kleding eventueel. Een theezakje met suiker. Wat je kan gebruiken voor iemand die bij bewustzijn is. Ja, vetloosheid, flauwte. Of voor iemand die tegen onderkoeling aan zit. Nou, een zakje zout voor als je met warm weer te maken hebt. Handschoentjes om jezelf te beschermen voor bloed van een ander. Wat anti-insect lotion, altijd handig voor teken, muggen, etc. Je kan ervoor kiezen om dit buiten je iVac mee te nemen. Dat is een optie, maar vergeet het dan niet. Als je in een gebied zit waar je helemaal kapot gestoken wordt. Of opgegeten wordt door de teken. Nou, hetzelfde geldt voor zonnebrandcrème, sunscreen. Als je hoog in de berg zit en of je hebt te maken met sneeuw in de omgeving. Dan verbrand je levend. Dus smeer goed in. 2 maal snelverband. 2 windsels, verbandrolletjes. 10 bij 10 compressiegaas. Leuke plasrolletje. Tape komt altijd wel goed van pas. Dingen vast te zetten. Betadine. Dingen ontsmetten. Wederom een rol tape. Komt voor meerdere doeleinden kan dit van pas komen. Ook handig met als je iets moet spalken bijvoorbeeld. Of voor voedverzorging. Hiernaast een burn shield voor brandwonden. Niet geheel onbelangrijk als je met branders werkt en met kampvuren, etc. Hier heb je de 5x5 compressiegaasjes. Een driekante doek. Erg handig voor spalken van bepaalde lichaamsdelen. Dit kun je ook improviseren door middel van een smaak. Veiligheidsspelden, ja, die zitten er standaard in zo'n kit. Ook bij mij. Bloedlancet voor blaren, om blaren te prikken. En de alcoholwipes om te ontsmetten. Compete, blarenpleisters. Een aantal pleisters om de huistuin- en keukengevalletjes op te lossen. En hierbovenop 2 vingerverbandjes, dat ook prima werkt. Pincet is echt een must. Teken te verwijderen of splinters. Noem maar op. Diverse pijnstilling, paracetamol, ibuprofen. Diclofenac heb ik hier. Dat werkt op de maag. En eventueel zetpillen, paracetamol. Goed, ik heb aan jullie de Helicon-Tex Modular Individual Medkit laten zien met de inhoud zoals ik hem heb samengesteld. Nou, misschien hebben jullie ideeën opgedaan bij het zien van deze video. Of zijn jullie weer even bewust van het nut en belang van een iVac. In dat geval is mijn doel voor het maken van deze video weer gehaald. Ja, ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Don't leave without an iVac. En stay safe. Tot de volgende. Mooi.